om te kunnen ontspannen. Waar verlang jij naar? Hier en nu, op dit moment. Laat je eens zien. Je krijgt van mij de ruimte. Neem dit kind bij de hand. Voel het in je armen. Het wil bij jou zijn. Zorg voor hem of haar. En kijk nu eens naar een probleem of een vraagstuk wat je ervaart in je leven, in je dagelijks leven. Er is altijd wel iets waar je mee worstelt, mee strijdt. En vaak ontstaat die strijd omdat je heel veel nadenkt en piekert over wat je te doen staat. Hoe je ergens uit moet komen. Of er is een hardnekkig oordeel dat je hanteert ten aanzien van jezelf. Je wilt iets veranderen in jezelf, in je leven en het lukt bijvoorbeeld niet. Door daar veel over na te denken, ontstaat er vaak geen uitweg. Eerder draai je jezelf vast. Het denken biedt geen uitweg. Het denken komt vaak van buiten. Keer je nu eens naar het kind binnenin jou. Hoe ervaart het kind dit probleem? Wat zijn haar of zijn emoties erbij? En wat heeft het meeste nodig van jou? Neem ruimte en stilte om dit deel van jezelf te ontmoeten. Velen van jullie worden doorheen de dag met je aandacht zo naar buiten getrokken dat er weinig ruimte is om het innerlijk kind te ontmoeten in jezelf. Maar juist daar ligt de sleutel. Ook al is het kind boos of verdrietig of voelt het zich eenzaam. Wanneer het contact ervaart met jou, verandert er iets. Door je bewust te zijn van je diepste emoties, gesymboliseerd door dit kind, kun je beter jezelf trouw blijven, jezelf begrijpen. Velen van jullie voelen diep in jezelf ontheemding, een gevoel van thuisloos zijn. En je zoekt buiten je naar een tijdelijke oplossing, een verlichting van je pijn. Niemand wil die pijn ervaren, de pijn van eenzaamheid, je verloren voelen. Je wilt die pijn uit de weg gaan. En ook daarom keer je je vaak naar buiten, naar prikkels, impulsen, naar relaties of omgevingen die een leegte in je vullen, ook al is dit maar voor even. Wees eerlijk tegen jezelf en zie hoe je dit doet. Heb ook mededogen met dat in jou wat dit steeds opzoekt, steeds zich laat wegtrekken van je kern. Begrijp waarom dat gebeurt. Er is een diepe pijn in de mensenziel. Het is moeilijk die vol onder ogen te zien. Het lijkt als het vallen in een zwart gat, zonder uitzicht op vaste bodem. Het lijkt simpel om je toe te keren naar het kind dat leeft in jouw buik. Het is echter niet simpel. Het vraagt om
totale eerlijkheid en het loslaten van de buitenwereld als oplossing van je problemen. Het uiteindelijke thuiskomen in jezelf is iets wat innerlijk gebeurt. Het is een totaal ja zeggen tegen alles wat je bent. Niet alleen dat wat succesvol is, veilig aanvoelt in je leven, maar ook de donkere stukken. De pijn, de eenzaamheid, het niet weten, het niet begrijpen. Daar jezelf naartoe te keren. Ook dit stuk te omarmen vraagt om moed en doortastendheid. Dat is wat de ziel van jou verlangt, wat jouw ziel verlangt. En waarom verlangt jouw ziel dit? Omdat alleen zo, via het aankijken van je eigen diepste pijn en heimwee, de ziel echt jou van binnenuit kan belichten en doorstralen. Veel mensen zijn tegenwoordig gegrepen door spiritualiteit, een zoeken naar de zin van het leven. Heel vaak zie je dat dat begint in het hoofd, het lezen van boeken, het uitwisselen van nieuwe ideeën. Dat ook het hart wordt geopend na verloop van tijd. Maar dan, de buik, nog dieper wil de ziel indalen. En daar kom je de moeilijkste stukken tegen, in jezelf. Daar waar je diep gekwetst bent geweest, ooit als mens, als kind, in je jeugd en misschien verder daarvoor, in vorige levens. Ver en diep reikt de reis van de ziel. En toch zijn de oplossingen dichtbij. De waarheid, het antwoord op je verlangen naar huis, ligt als het ware voor je voeten. In het contact maken met je aardse mens zijn. Je emotie, ook waar die verstopt is. Daar ligt de mogelijkheid van een terugkeer. Een terugkeer naar wat ik het paradijs noem. Er is een oud verhaal in de Bijbel. Dat de mens verstoten is geraakt uit de tuin van Eden, het paradijs. En die tuin van Eden is de natuur, de aarde in ongerepte staat. Vrij en wild en groen. En ook de mens. Vrij, onbekommerd, zichzelf zijnd. Toen kwam daar op een gegeven moment het oordeel. De duisternis zou je kunnen zeggen. Het verstoten raken uit dit onvoorwaardelijke gevoel van liefde en onbekommerd je eigen natuur kunnen volgen. Waar is die tuin van Eden? Was zij er ooit op aarde? Konden we haar maar vastpakken? Ik zeg jullie, de tuin van Eden ligt als belofte in jullie aller harten. Het is juist nu, in deze roerige tijden, de bedoeling dat je het paradijs van ooit, van weleer, gaat gestalte geven in jouw eigen leven, hier en nu op aarde. En dat begint bij jezelf, door te durven afdalen in de diepste hoeken van je wezen, daar je licht te durven laten schijnen, niet terug te deinzen. De middelmatigheid los te laten en radicaal te zijn.
Want je ziel en jouw diepste verlangen is radicaal. Wat er gebeurt als je de roep van je ziel alleen hoort in je hoofd en tot op zekere hoogte in je hart, is dat je scheef gaat leven. Je weet het ergens wel, je voelt het ergens wel, maar als het aankomt op het werkelijk gestalte geven aan de diepste roep van je hart, deins je terug. Is er een grote angst, een kloof, om de stap te zetten. Daar bots je op de angsten, de weerstanden die in het gebied van de buik verborgen liggen. Daarom vraagt spiritualiteit nu op een andere kijk op het mens zijn. Een vrede sluiten met je voelende menselijke aard. Niet bang zijn voor diepe emoties, voor diepe hartstochten, voor diepe verlangens. Daar echt naar durven kijken. Niet leven vanuit leerstellingen die van buitenaf worden gedicteerd. Niet leven vanuit theorieën, ook al klinken ze hoog en spiritueel. Maar echt leven vanuit je hart, vanuit je buik, vanuit je mens zijn. Daar de ziel in laten durven doorstralen. Dat is wat er nu gebeurt op aarde. Dat is de uitnodiging aan jullie allen. En het geeft enorme vreugde wanneer je de stap zet van buiten naar binnen. Terug naar huis. Ik nodig jullie uit. En houd simpel, houd eenvoudig. Het vraagt om moed om deze weg te gaan. En tegelijk kan het vreugdevol, stap voor stap, weer vertrouwen op wie je bent. De signalen van je lichaam, van je emoties waarnemen. Luisteren naar het innerlijk kind. Durven opstaan voor wie je echt bent. Jezelf niet langer verbergen. Jij bent nodig. Ooit heeft jouw ziel zich voorgenomen hier haar licht te willen belichamen. Hier te stralen. Hier je sterrenlicht te verspreiden. Dat geeft jou vreugde. En het geeft anderen vreugde. Want een geïnspireerd mens wekt ook inspiratie in anderen. Vat daarom moed. Vertrouw het licht van je ziel. Voel de wijsheid en kracht die jouw eigen is. Sluit vrede met je menselijke aard. Durf je kracht helemaal te belichamen. Hier op aarde. Ik ben er voor jou. Voel mijn kracht eens. De kracht van de natuur. Zie maar eens in gedachten een boom voor je. Met krachtige, ontwikkelde wortels die diep de aarde inreiken. Word die